Goedenavond, welkom terug. Tijd voor Zeeland de Week, het nieuwsoverzicht van de afgelopen week. Met daarin onder meer het tropisch bos in het Omnium in Goes na jaren kwakkelen opgedoekt en een 27-jarige poes. In een woonwagen aan de Klaphekkenweg in Goes is maandagochtend in alle vroegte een explosief ontploft. Daarbij raakte niemand gewond. De ontploffing was rond 4:15 in de ochtend. De politie vermoedt opzet. In de woonwagen waren op dat moment de bewoonster, haar partner en kinderen aanwezig. Na de klap hing de woonwagen vol rook en de bewoonster dacht dat er brand was en ging snel met haar partner en kinderen naar buiten. Ook een auto bij het woonwagenkamp is opgeblazen. De bewoonster van de woonwagen heeft aangifte gedaan van poging tot doodslag. Alle 8 Zeeuwse restaurants die 1 of meer Michelinsterren hadden, behouden die. Er verandert dus dit jaar niks, kregen ze maandag te horen bij de uitreiking van de Michelinsterren in Amsterdam. Restaurant Morie in Koudekerke stond op de nominatie om een groene ster te krijgen, maar kreeg hem niet. Zo'n groene ster is voor restaurants die zich richten op duurzaamheid, met bijvoorbeeld producten uit eigen tuin. De 8 Zeeuwse restaurants die wel een Michelinster hebben gehouden, die hebben samen in totaal 12 sterren. Restaurant Interscaldus in Kruiningen heeft er al jaren 3. Pure Sea in Cadzand-Bad en de Kromme Watergang in Slijkplaats staan nog steeds op 2. En daarnaast hebben we nog 5 restaurants in Zeeland 1 ster. En dat blijft dus ook komend jaar zo. Er is in Zeeland in sommige sectoren een groot tekort aan arbeidskrachten. Volgens uitkeringsinstantie UWV zullen die tekorten de komende jaren aanhouden. Voorlopig is de economische groei zo sterk, ook hier, dat het aantal vacatures, het aantal werkzoekenden zal blijven overstijgen. En daarna zal er wel een soort van stabilisering optreden. Als jullie bij het UWV dan naar de sectoren kijken in Zeeland, zijn er dan bepaalde sectoren die het zwaarder hebben dan andere? Zeker, voornamelijk de techniek gaan we naar kijken, naar de zorg, maar ook zeker de horeca. Omdat de horeca natuurlijk nadrukkelijk als werkgever vertegenwoordigd is in Zeeland. Dienbladen die wachten op obers, keukens waar niet genoeg koks zijn en taps met niet genoeg barpersoneel. De horeca staat al te springen om personeel en dat wordt dus niet snel beter. Ja, je moet je realiseren dat we in Nederland in corona oorspronkelijk 380.000 werknemers hadden en er zijn er 80.000 weg. Om zoveel mogelijk plekken op te vullen zijn het UWV en Frank de Reu het eens. Er moet veel creatiever worden gezocht naar nieuwe medewerkers. Bijvoorbeeld werktijden, 4-daagse werkweek in plaats van 5-daagse werkweek. Mensen in het weekend een dag vrijgeven, weet je. Maar dat moet wel kunnen. Je moet ook voldoende massa hebben om dat te kunnen doen. En anders resteert er niks dan wat op dit moment al heel veel collega's doen. Is namelijk een dag extra dicht. Of misschien wel 2 dagen extra dicht. Of een morgen extra dicht. En ja, dat zijn maatregelen die je eigenlijk liever niet neemt na 2 van die coronajaren. Een groots onthaal dinsdag voor nationaal voorleeskampioen Guus Jansen. Op basisschool De Regenboog in Middelburg werd hij door alle leerlingen en de burgemeester in het zonnetje gezet. Om Guus te verrassen was thuis alleen wel wat gesjoemeld met de tijd. Alle klokken waren een kwartier verzet, zodat het leek alsof ik wel op tijd naar school ging. Maar eigenlijk ging ik een kwartier later naar school. Dus ja, toen zag ik alle kinderen op het plein en ik dacht, oh ja, ik zou ook nog gehuldigd worden. Nou, dat zal dit al zeker wel zijn. En inderdaad. Ach, dames, sprak de koning. Echte schoonheid zit van binnen. Guus werd vorige week in Utrecht kampioen. Volgens de jury valt vooral zijn ontspannen manier van lezen op. In totaal deden er ruim 3000 Nederlandse scholen mee. Guus is de eerste Zeeuw ooit die nationaal voorleeskampioen is geworden. Het tropisch bos bij het Omnium in Goes wordt een schoolgebouw. Scalda, de gemeente Goes en het Omnium hebben daar een intentieverklaring voor ondertekend. Het bos was al jaren een hoofdpijndossier voor de gemeente. Het bos werd geopend in 2014 en hoopte jaarlijks veel bezoekers te trekken. Maar dat viel tegen. Het is natuurlijk geen geheim dat het tropisch bos nooit winst heeft gemaakt. Dus wat dat betreft is het een opluchting. Ik vind het wel heel erg jammer dat het, ja, als je ziet wat er nu staat, dat gaat verdwijnen. Het is een mooie voorziening, maar de vraag is wel van, ja, wil je daar overheidsgeld in blijven stoppen? Daarom wordt het bos gerooid, wordt de boel drastisch verbouwd en komen de groene opleidingen en het volwassenenonderwijs van Scalda in het gebouw te zitten. Nou, onderwijs is natuurlijk hartstikke belangrijk. Wie de jeugd heeft, heeft de toekomst. En het combineert heel erg goed met de andere activiteiten die we hier hebben. Op het moment dat de scholen stoppen, ja, dan komen de sporters en de recreanten. Dit is natuurlijk al een groene omgeving en daar kunnen onze hoveniers bijvoorbeeld prima in aan de slag. Maar er is hier ook al een kinderboerderij. We hebben een opleiding dierverzorging, die kan daar prima mee aan de slag. En
Ja, we willen eigenlijk toe naar een omgeving waar alles groen en duurzaam is. Als alles goed gaat zijn de omstandigheden in 2024 een stuk minder tropisch en kan Scalda beginnen met de opleidingen in het nieuwe gebouw. De eerste brug voor de nieuwe sluis in Terneuzen is woensdag langs zijn toekomstige plek gekomen, toen hij naar de tijdelijke opslag in Westdorpen werd vervoerd. Het mintgroene kleurtje dat de brug heeft gekregen in China blijft hij houden, want zo past hij straks goed bij de andere bruggen op het sluizencomplex, die blauw-groene tinten hebben. Het stadhuis op de Markt in Middelburg is er slechter aan toe dan gedacht. Na de balustrade die beschermd wordt met hekken zijn er nu ook netten en banden gespannen om de beelden en de ornamenten. Ze zijn wel verankerd van binnen met stalen pennen, maar ze weten eigenlijk niet in hoeverre die doorgeroest zijn. Dus we hebben ze nu toch tijdelijk verankerd met spanbanden, dat ze niet van de muur af kunnen komen, zou ik maar zeggen. Piet is onwijs trots dat hij deze klus mag klaren. Geweldig, ik vind ze sowieso een inspirerend, buitengewoon mooi gebouw. Kijk, al dat beeldwerk, dat is bijzonder. Sommige Zeeuwen zijn nog niet gerust op de komst van een zwaar bewaakte EBI-gevangenis naar Vlissingen en daarbij ook die zwaar beveiligde rechtbank die daarbij hoort. Dat bleek tijdens een informatieavond voor Provinciale Staten en de Vlissingse gemeenteraad. De inwoners die ik regelmatig spreek, die zeggen van ik vind het uiteindelijk toch niet zo'n fijn idee dat er van die zware criminelen komen. Die gevoelens die leven dus blijkbaar echt onder de Zeeuwen? Ja, die leven zeker. Ja hoor. Er zijn niet enkel mensen die echt positief zijn. Er zijn ook mensen die negatief zijn, dat is duidelijk. Ik vind dat overheden heel duidelijk moeten communiceren wat nu werkelijk de gevaren zijn of niet. En er is niks zo funest voor je welbevinden als dat je je niet veilig voelt. Als dat leeft bij mensen, dan moet er een antwoord op komen. En ik heb er ook bij toegevoegd dat als het zo is, dat het nog steeds leeft, dat we eens moeten nadenken of dat we de communicatie daarover een tandje bij zouden moeten. Maar snapt u dat gevoel? Nee, ik snap het gevoel niet, want ik ben echt in de overtuiging, en ik heb me ook laten overtuigen door de mensen van het Rijk, dat die veiligheid echt niet in het geding is. De gevangenis en de rechtbank horen bij een compensatiepakket van 650 miljoen euro voor de gemiste marinierskazerne. D66 wil weten of er rekening wordt gehouden met de huidige sterke inflatie en almaar stijgende kosten van bouwprojecten. Alles wat je nu gaat bouwen is 30-40% duurder dan een jaar of 5 geleden. Ja, dat gaat niet meer terug. Dus we moeten gewoon reëel zijn. En mijn vraag was dus inderdaad aan de mensen vanuit de ministeries: hebt u de ramingen al bijgesteld? Ik had een concreet antwoord willen horen en dat heb ik niet gehad. Het eerlijke antwoord is dat dat extra potje er nu niet staat. En tegelijkertijd heb ik net ook op de vraag geantwoord dat wij hele grote behoefte hebben aan dit complex. Ja, en wij lopen op dit moment met alle bouwprojecten tegen dit vraagstuk aan. Maar straks gaat het hele compensatiepakket eraan op. Ja, kijk, ik ga niet aan de Zeeuwen vragen van gelooft u mij maar op mijn blauwe ogen. Maar ik ben hier wel vanavond om te laten zien, we hebben het ook gewoon heel hard nodig. Dus de criminaliteit en het gevangeniswezen heeft behoefte aan deze faciliteit en die willen we graag hier realiseren. Volgens D66 zijn er vanuit het Rijk honderden miljoenen euro's extra nodig om de nieuwe EBI-gevangenis en de bijbehorende rechtbank te kunnen bouwen. Deze zin in het nieuwe coalitieakkoord van Rijmerswaal zorgt al weken voor beroering. We gaan niet mee in de trend om alle inwoners genderneutraal te benaderen. PvdA-raadslid Marjolein Sinke die wilde het coalitieakkoord met deze zin toch niet ondertekenen, waarna PvdA-wethouder Kees Verburg er de brui aan heeft gegeven. Het bestuur van de PvdA in Rijmerswaal snapt de actie van haar eigen raadslid niet. Nee, ik begrijp het niet. Er is op verschillende manieren op erin gepraat. En zoals ze het uitlegt, dan zou ik er ook niet voor zijn. Want ik ben er ook niet voor om al mensen buiten te sluiten. Absoluut niet. En ik ben er ook voor dat bijvoorbeeld op scholen dat er vrij over gepraat wordt. Dat kinderen ook duidelijk keuzes kunnen maken. En geen angst moeten hebben om uit de kast te komen. Dat zijn allemaal punten die zijn voor mij ook belangrijk. Hè. Ieder mens moet kunnen zijn wie die wil zijn. Maar dat was in dit geval, staat het er niet. Zo staat het er niet. En als je maar alleen de ene zin blijft benadrukken, maar niet de rest meeneemt, dan til je het er op de verkeerde manier uit, geef je er een verkeerde uitleg aan. U bent boos? Ik ben boos, ja. Ik ben boos, ja. Dat kan niet anders, denk ik, hè.
Laat ik het zo zeggen, boos. Ik ben teleurgesteld. Heel teleurgesteld. We hebben binnen onze PvdA-fractie Rijmerswaal 20 jaar heel prettig met elkaar samengewerkt. We hebben dit soort dingen, dit soort incidenten nooit gehad. Ja, en dan is het teleurstellend dat het nou moet gebeuren. Er zijn grote zorgen over het groeiend tekort aan medicijnen. Apothekers hebben er dagelijks mee te maken. 1500 medicijnen zijn er op dit moment niet. Dan lopen we elke dag tegenaan. 10, 20 keer per dag. Minimaal. De tekorten begonnen meer dan 10 jaar geleden en sindsdien is er niet veel gebeurd. Erger nog, er zijn steeds meer medicijnen niet meer te krijgen. Dat betekent puzzelen, overleg met de arts. Die moet dan de therapie misschien weer omzetten naar iets anders. Moet de patiënt weer opnieuw ingesteld worden enzovoort. Dus het geeft heel veel gedoe. De SGP in Vlissingen roept nu op tot actie, want de partij hoorde veel schrijnende situaties. Wat is het ergste wat u heeft gehoord? Nou, iemand met Parkinson die zijn medicijnen niet heeft en daardoor beperkt is, bedlegerig wordt of in een stoel moet zitten, eenzaam en zich nutteloos voelt. Dat vind ik heel erg. Wat vindt u dat er moet gebeuren? Er moet gewoon vanuit lokaal moet er aandacht gevraagd worden, er moeten stappen gezet worden, er moet actie zijn en het moet worden opgelost. Komt u daar ook elke dag wanhopige patiënten tegen bij u aan de balie? Ja, af en toe huilende mensen. Letterlijk. Het heeft 6 jaar geduurd, maar alle struikelstenen voor vermoorde Joodse Zeeuwen in de Tweede Wereldoorlog liggen nu op hun plek. 122 zijn het er in totaal en de laatste 16 zijn donderdag gelegd. In de Arbeidsstraat in Vlissingen werden de eerste steentjes gelegd voor Lena Frank en haar zoon Maurits. Elke mei begint het weer. Kind met een vlinderjurkje. Het gedicht dat zich niet schrijven laat. Met verhalen, gedichten, rozen en kleine witte steentjes als eerbetoon. Er waren geen directe nabestaanden van hen bij de steenlegging. Maar onder de belangstellenden wel Sal Krakau. Zijn eigen familie kreeg al eerder struikelstenen in Vlissingen. Hij vindt het belangrijk om bij alle steenleggingen in zijn stad te zijn. We zijn maar natuurlijk een hele kleine gemeenschap in Zeeland en ook in Vlissingen. En ik vind het wel waardevol om ook even aan die mensen te laten zien dat het niet alleen voor onze eigen familie is, maar ook voor de andere familie, om onze waardering te laten blijken. Wat is zo belangrijk aan die struikelstenen, aan dat project? Ja, wat belangrijk is, die mensen hadden niks. Die hebben geen herinnering, geen monument, geen graf, hebben niks. En op deze manier krijgen ze toch een herinnering, voor de familie belangrijk. En eigenlijk ook al als boodschap naar de huidige tijd en de toekomst van je moet wel van leren. En de eerlijkheid gebied te zeggen, als je kijkt van we leren niet zo heel erg snel. Een oud-medewerker van het bedrijf Century in Vlissingen-Oost zegt dat daar jarenlang een onveilige werksituatie is geweest. Medewerkers zouden zijn blootgesteld aan giftige dampen nadat een luchtzuiveringsinstallatie werd vervangen. Na jarenlang klagen kreeg de medewerker uiteindelijk gelijk van de arbeidsinspectie. Century Aluminum in Vlissingen-Oost maakt onderdelen voor de aluminiumindustrie. In de zogenaamde pastafabriek is het van belang dat de dampen van de fabricatie worden afgevoerd. Volgens een oud-medewerker die anoniem wil blijven, ging het een aantal jaren geleden mis toen een nieuw afzuigsysteem werd geplaatst. Dat was in 2017. En die airco die stond er nog maar net. En toen werd het van de een op de andere dag werd het hartstikke stoffig in die meetkamer. De nieuwe situatie leidde tot klachten. Pijn in mijn keel en op een gegeven moment kreeg ik heel veel hoesten. En die klachten hielden op zodra je klaar was met je werk, toch? Zodra je weer een tijdje uit die fabriek was. Als ik op vakantie was of ik was klaar met werk, dan werden mijn klachten daarna minder. En op het moment dat ik weer ging werken, namen mijn klachten weer toe. Dus het was elke keer op en af. Dus werd het bureau Consens ingeschakeld. Een arbeidshygiënist legde het een en ander bloot. 2 medewerkers melden dat sinds de vervanging van het klimaatsysteem de kamer veel stoffiger is. De roosters in de operatorkamer en in de naastgelegen schaftruimte zijn zwart van het stof. Op de eettafel in de schaftruimte ligt zwart stof. Hij deed het werk al 30 jaar en zo erg als bij Century had hij het nog nooit meegemaakt. Dus moest er volgens Consens iets veranderen. Zorg dat alle productieprocessen goed omkast zijn, opdat het stof niet kan vrijkomen. Ook zou er gekeken moeten worden naar het afzuigsysteem, omdat met het oude systeem er geen klachten waren. Volgens de oud-werknemer veranderde er vervolgens niets. Ik heb in die meetkamer waar het uiteindelijk om ging, heb ik totaal geen veranderingen gezien. Century liet wel nieuwe metingen uitvoeren en op basis van dat rapport was er volgens het bedrijf niets mis.
Maar als wij een andere arbeidshygiënist het rapport laten beoordelen, komt daar onder andere de volgende kritiek op. Er is te kort gemeten, niet op bepaalde gevaarlijke stoffen gecontroleerd en er is een te hoge detectielimiet gehanteerd voor een gevaarlijke stof, namelijk fenol. Daardoor lijkt het alsof de waarde in orde is, maar dat blijkt dus niet zo te zijn volgens de hygiënist. Ondertussen is de oud-werknemer er klaar mee en dient een klacht in bij de arbeidsinspectie. En krijgt gelijk. De volgende overtreding is geconstateerd. Blootstelling aan polyaromatische koolwaterstoffen is nog niet beheerst. Uw klacht is gegrond bevonden. Uiteindelijk leidt dat volgens de oud-werknemer niet tot de gewenste verbeteringen. En navraag bij de arbeidsinspectie leert dat de zaken nog steeds niet op orde zijn. Er lopen nog interventies en we voeren nog herinspecties uit. En op dit moment loopt er nog een handhaving bij Century. Wat die handhaving inhoudt en hoe ernstig het is, wil de inspectie niet meedelen. Dus wil de oud-werknemer nu het volgende naar buiten brengen. Dat ze bij Century gewoon allemaal alles onder tafel vegen en mooi weerspelen. Terwijl achter het scherm deugt het gewoon niet. En dat willen ze niet, dat het in de openbaarheid komt, sowieso niet. Century zelf schrijft in een mail dat de beweringen van de oud-werknemer niet juist zijn, maar voelt niet de behoefte om via een interview te reageren. Scholengemeenschap Scalda roept slachtoffers van grensoverschrijdend gedrag op zich te melden. De school reageert daarmee op een rechtszaak waarin een 66-jarige tekenleraar door 2 oud-leerlingen wordt beschuldigd van seksueel grensoverschrijdend gedrag. Het eerste incident vond plaats in 2019, waarna de docent is ontslagen. Tijdens de rechtszaak die nu loopt blijkt dat de man ook terecht staat voor een tweede voorval. Mensen en ook ikzelf, wij zijn echt verschrikkelijk geschrokken dat dit ondanks alles wat we doen op Scalda binnen onze school heeft kunnen gebeuren. Het gedrag van de docent is natuurlijk volstrekt onacceptabel. Goed dat de slachtoffers hun verklaring hebben afgelegd, maar dan kunnen we hier ook mee verder. Met hen, maar ook met de anderen kunnen we van leren. De school doet een oproep om grensoverschrijdend gedrag te melden, omdat ze een zo veilig mogelijk leerklimaat op school wil realiseren. En groot feest bij kattenopvang Kattenkus in Sluiskil deze week. Poes Pompidou is maar liefst 27 jaar oud geworden. En dat is bijzonder, want gemiddeld worden katten zo'n 14 jaar. Hey Pompidou, hallo. Wat is dat knap kind? Hey, wat is dat mooi meisje? Lekker slagroom eten, lekker uitgeslapen. Hé? Alles wat dat een oude poes maar kan wensen. Nou, dan komt de maaltijd voor Pompidou. Pompidou. Oh, kijk eens. Oh, lekker. Kom maar. Dus volgens mij wordt ze hier wel enorm verwend. Ja, ze worden allemaal enorm verwend. Ja. De bussen met slagroom die vliegen erdoor, maar dat moet maar niet zijn. Maar slagroom voor een kat, is dat wel een goed idee? Ah, nee, op de zondag. En dat is een billetje tonijn en zo, dat krijgen ze wel hoor. Ze worden wel lekker verwend. Maar nu is natuurlijk de grote vraag, is Pompidou de oudste van Nederland en misschien wel van de wereld? Die vraag kan ik niet beantwoorden, want dat weten we zelf niet. Maar ze is natuurlijk wel op een hele grote, hoge leeftijd. Pompidou, zijn er nog meer collega's of nog ouderen? Huh? Dat moeten we uitvinden dan. En dat was het overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Zometeen weer het laatste nieuws van deze zaterdag. Een hele fijne avond.